Zaakkundigen doen een fulltime onderzoek naar tongblier. Hier in Lelystad bij het Centraal Veterinair Instituut, dat onderdeel is van de Wageningen Universiteit. Hoe ontwikkelt het die besmettelijke ziekte en hoe is die het effectiefst te bestrijden? Want tongblier leidt een heel tijd op een loer. Het kan in principe binnenkomen, elk moment. Net als het 10 jaar geleden binnengekomen is. Omdat we niet weten hoe het in Engeland binnengekomen is. We weten dat het van Engeland naar Nederland gekomen is. Dat was ook wel een voordeel voor Nederland in 2001. Op het stuit binnen de grote tongblieruitbraken in Korea en Japan. Maar ook dichterbij, in Bulgarije heerst de ziekte. Er is een groot plan om tongblier hoe de hele wereld uit te roeien met nieuwe vaccins. Binnen 10, 20 jaar zou het haalbaar moeten zijn, maar het is ook een kwestie van geld. Geld voor de vaccins? Geld voor de vaccins, maar vooral voor de landen waar het heerst. En het is in Azië, er zijn ontzettend veel arme landen waar Monteclausië heerst. Zuid-Amerika is het heel moeilijk nog te bestrijden. Zuid-Amerika, er zijn grote vorderingen gemaakt, maar in sommige gebieden lukt het nog niet om het compleet kwijt te raken. De tongblieruitbraak in 2010 is in Nederland effectief bestreden. Toch kwam er een soort kritiek op het romje van zo'n bissen, wils er gewoon een vaccin is. Zo doen we er op papier het in en verloren. Binnen een cirkel van 1 kilometer om een besmetting heen zullen we rommen worden, daaromheen vaccineerd. De vaccins zijn geaccepteerd eigenlijk als een manier om de uitbraak te bestrijden. En dat is met name het feit dat we nu geïnfecteerde dieren kunnen onderscheiden van gevaccineerde dieren. Dat is een hele belangrijk issue in het kader van de handel en de afzet van het vlees.